vanaand kyk as ons het vanaand die hartklop in die brein van Fiesta Festival en dan hy is ook bekend as die hardkoppige krik, die Stubbornkrik, DJ Stubbornkrik. Stubbornkrik, ek wil ons moet onmiddellik begin en dan wil ek jy moet vir my en vir die mense sê wie is Stubbornkrik? Hallo julle, mijn naam is Craig Arendse, ik is van Robertson, ik woon op Montik, ik zal zeggen 7 jaar. Stubbornkrik is ook wat, hij is hardkoppig in een goede manier, op een goede way. Die naam wat ik kreeg destijds, toen ik begon te DJ 2009, 2010, heb ik begonnen DJ en ik heb die naam gehad en mijn maat altijd gezegd, jong, zij luisteren nou, die ben je hardkoppig. Ik denk ik, mijn naam is Craig en ik is hardkoppig, zo. Kom maar Stubbornkrik, ja. En daar heb ik begonnen en ik is vandaag nog Stubbornkrik en ik DJ nu al 10 jaar plus. Oké, so DJ is net een nachtclub of waar nee, ik DJ enige occasie, enige functie. Dus ik kan voor mij nooit naar een 21st toe, een wedding, een year-end function, enige iets. Alles de baby shower ook. Baby shower. Ik is daar voor jou, ik DJ daar, enige functie, enige occasie. Niks is te goed of te klein. Nee, great man, dat is goed om te weten. So daar weet jullie nou, als jullie een DJ zoekt, en dit is wat bij de huis ook even. Bij de huisparties, enige functie. Als je DJ zoekt, druk op Stubbornkrik zijn naam. Daar heeft jullie, ik ga zijn nummer los in de onderkant, dan boek jullie voor hem, dan maken we hem ook een lekker festival. Oké, Stubborn dan, Fiesta Festival. Voor jaren is die 5e. Het is die 5e jaar, ja, wat is het jaar ook, op Robertson, van 6 sportgronden, waar allemaal moet maar weten, waar die alle rugbyclubs altijd rugby spelen. En dat is nu 5 jaar oud, die jaar Nilo, maar ons heeft al 7 jaar gehouden. Het is dan gehouden, ons heeft het op verschillende plekken gehouden. Dat was al een liquid ten eerste, en ik denk, jij was betrokken geweest, dit jaar performed in Dirk. Dan het ons de Robertson gehad, het was al op eerste geweest. Ons proberen die jaar gaat ons proberen om het een verliesdop ook te houden, december maand. Maar ons draai die vleerke maar oorals was waar die wind naar allemaal toe vat, verstaan. Ja. Dat allemaal een proef kan krijgen van Fiesta Festival. Ja, nee, definitief. Het is recht wat je zegt. Ons was ook bevoorrecht om een van die stages te wees van de Fiesta Festival. 100%. En ik moet zeggen, het is een baie goede platform. Lekker exposure, lekker begin met de oude mensen voor ons wat meestal bij de dorp doen. En dan denk ik Fiesta is meer een beetje indoors, like niet indoors, maar voor ons, voor de Langeberg. Het is lekker om voor oude mensen te staan, een beetje bekende gezichten. Wat wij altijd weet maken is als ze voor oude mensen staan, het is bijna meer op hun nerves, want als ze buiten gaan, is het makkelijker. Want ze kan voor iedereen kijken. Dat is ja. Verstaan? Ik denk hier daarvoor is dat als je misschien nou voor je hometown of voor je familie of je mensen wat je kent voor perform, hij ken je meer persoonlijk man. Hij weet je het gestaan tot daar geweest op dit kind bij die in of kijk als een Nilo man, als een naboy of als een zin, als met mijn neef. Nou, hij ook nog meer persoonlijk en nou zit meer op je nerves, zal ik zeggen. Ja, want hij kijkt natuurlijk veel. Hij kijkt, maar dat is wat het wees eigenlijk. Zij moet eigenlijk meer gemakkelijk wees voor mensen wat die kennen. Yes. Maar er straks nog dat het omgedraaid is. Het is omgedraaid en het maakt het interessant. Ja. Maar ik weet, ons is altijd bij excited als we zo horen, gaan uit naar een ander dorp toe, andere mensen, bij excited. En op ogenblik als iemand van je dorp approach, die ook aan zijn appearance maken, stappen kan ze die doen. Ik zeg altijd, oké, dan luister ik eens uit, like, wat bij jou zie die hele event. En ik zeg, oké, ja, ze gaan komen. Maar dan is ik is bij mijn nerves en because ze willen fout maken voor je mensen. Dus bereid om mijn fout naar buiten te maken. En dat me denken als ik altijd gigs doe. En mijn meisje was zeker al net na 3 of 4 gigs van mij naartoe en oor zat nou al amper 7 jaar uit. En zij is altijd nervous als ik DJ. En zij is daar in die koud. Dat voelt zo van, ik ga een fout maken. En dat heb ik dus ja van mij daar denk. Zie nee. Maar die festival die jaar heeft ons dingen opgespijsd. Ik wil nog even weten, because jullie zijn wel ook weten, Fiesta die naam zelf, nee? Waarvan kom je naam? Kijk, toen ik begon het, nee, toen denk ik aan, ik heb bij je namen gehad. Ik heb gedacht aan autoparty, auto. En dat is mij gewerkt, man, verschillende namen. Toen ga ik op Google, maar wat betekent party? En verschillende bestaande cultures en nationalities, als ook en talen. Toen kom ik achter, maar Fiesta is ook party, verstaan?
En die naam is mij uitgestaan, man. Ik heb iets funky gezocht. Ik wil niet een lang naam heen, je weet. Dit iets wat, zoals, hoe lekker klinkt het, ga je fiesta toe. Fiesta, Verstaan je? ja. En in plaats van een lang naam, nou ga je naar die outdoor party. Dat klinkt een beetje lang, man. En toen die naam is mij uitgestaan, fiesta. En ik hou nog wel van die naam, nou nog eens bij is funky, man. En toen maakte je vast ook Fiesta. Ik maak eens vast op hem en er zit alles in en probeer elke jaar Oké. net meer en meer. Wie is Oos? Ons is, dat is nou ik en mijn team. Ik heb een groepje mensen wat samen met mij werken. Wat nou voor mij helpt met de marketing. Soms ook koppels kost niet altijd die. En wat mij, je weet, die goed is Rowan Dra, Rowan schrijft man. Dat is nou zo mijn zwaar Heinrich van Mielen. En dan natuurlijk ook nog mijn zusters natuurlijk en mijn nichtje Stacy en dan ook voor Govan, DJ Govan. En mij ook, ja, me altijd bij lekker. Niet net om te komen DJ, je weet, die kids te verkopen, die marketing, hij oude scherp maar op jongens, hij doet een goede job. Zo, dat is wie ons is. Maar elke jaar krijg ik nieuwe mensen bij, verstaan, om te kunnen ja, werken. Paar keer zijn mensen wat zo van mijn inbox, dus die jaar was dat 3 oudjes. Wat me zegt, zomaar, ik heb die centje nodig, man. Yes. Ja, maar ik kan niet gewoon werken. Zeg, by all means, verstaan. Zo, ons maak je niet geld, of ons geen niet voor de mensen nice time. Ons geeft ook geleenthede, verstaan. Yes. Oké, en dan, ik heb gezien over de jaren, was dat met te veel ouders, op stages, local, semi-professional, professioneel. Die hele idee, behalve dat het een samenkomst is, dus kan een beetje keier en braai en alles daar, behalve dat. Wat is die hele idee achter die Fiesta Festival? Kijk, die idee wat ik speciaal geschept heb, is, ik heb gedacht, man, kijk, ons zijn 2 nachtclubs in Robertson. Namelijk Marcel Cozy Cove en dan Marcel Stables. Oké, daar is nog aan de klinkplekjes, zoals Chappies in Cobella, een hele paar. Praat van die ja. Die plek praat ik van. En die kennis, man. En ik heb bij mensen wat hij loopt in dansen, ik loop glad in die plekken. Dat is paniekje wat veel toe komt en huis toe gaan. Zo, die event dat ik geschept in begin is voor dat allemaal samen kan kijken, verstaan. Die wat ook onder ouderdom is. Die wat ook onder ouderdom is. Die kennis is welkom en de mijn ding is dat allemaal lekker in vrede kan samen kijken, verstaan. En dat is ook omdat ze dit jaarlijks zo en niet elke maand of elke weekje. Zo die reden, die mijn reden achter dat is dat allemaal lekker samen kan kijken, verstaan. Okay. En dan zijn natuurlijk securiteit in plek, alles daar. Securiteit is altijd een plek, ja. Ooit het nog geen rechtsdag een gevalletje gehad waar ik zou zeggen, mijn security doet nog elke jaar een goede job. Als je een vaste company waar het doen, elke jaar is maar alle securiteit beambtenaren. Kijk, daar was maar iets beschikbaar Yes. op het einde van de dag. Ja. Oké, en dan wil ik ook wel weten, die jaar zijn line-up, hoe lijkt het? De line-up ooit probeert elke jaar nieuwe flavor bij krijgen. Ooit zit voor DJ Bailo, hij is van Suriname. DJ Vito, hij is van Bedaarsdorp. En dan het voor DJ Kiekman, hij is van Lambersbaai. En natuurlijk ook voor DJ Govan, hij is een homebreed, hij is van de Cozy Cove resident. En dan het ons ook voor, ik ben zelf stabiel krijg, ik ga ook aanwezig. En dan het ons ook voor, wie ik mis iemand, man. Maar dat is de meerdere van die ouders wat ik weet waar hij gaan wezen. Zo ons het DJ's van verschillende plekken, van verschillende areas. Zo is het nooit elke jaar is jaar voor ouders. Ons het is een residence, wat is het, dat is nou mezelf en dat is DJ Linden en dan Govan. Dat is mijn resident wat elke jaar bij Fiesta is. En dan spijt ze het zo niet gewoon met andere ouders. 100%. Ik denk hij is wat die Fiesta zo speciaal maakt. Ja. De één soos is jouw idee. En ons het jaar het ons ook voor 2 rastas bijgekregen, voor Jabi en voor Fire Liberty van Montekje op je dorp, ja. Net om dingen, net dat ons ook die Rastafari ook kan support, verstaan. Ja, voor die is 100%. Zo alles ook die jaar bij. En ik heb al samen met die jongens gewerkt, hij had een goede job hoor. Alle brengen kracht, alle niet recht aan wat hij mannen kan. Ja, ik voel wel. En de boodschap wat hij mannen brengt is altijd positief, man. Het altijd een message. Het gaat altijd over jeugd en het is altijd, ze verstaan over vrede. Zo, dat is die rap wat je op TV hoort, Die mambo wat yes. En all about money en al. En die girls en Kasi, die je gelaten heeft, zo, maar dat is een echt positieve ding. Wat alle doen, het is mooi, zuiver Afrikaans, dat is die vloekwoorden. Dat is wat ik belangrijk van alles, die boodschap wat alle voor ons uit alle rap uit. Oké, zo ons weet nou wat zij naar die party toe gaan brengen.
Wat verwacht jy van die gemeenskap? Wat moet hulle na die party toe bring? Ik verwacht definitief hulle support. En met hulle support bedoel ik hier net hulle geld, je verstaan. Je weet, soms kan mensen nog eens een beetje moeilijk wees, man. Verstaan? Vooral in onze gemeenschap. Dat is altijd iemand wat hij houdt van. Hij zou de dagen... Zo wat ik verwacht van hulle is, hulle support is het. En dat hulle zijn gehoorzaam wees, verstaan? Ons heeft altijd de regels wat is opplakt. Je weet, gooi je op papieren niet erom, geen wapens op bij die punt. Maar je weet op een of andere dag zien dat het de oude mensen binnen of verstaan je? Zo ik verwacht dat hulle lekker samen met ons kan werken, verstaan je? Dat het veilig kan wees, want die zien... Mijn grootste vrees is altijd bij zo'n event is dat een kind zeer moet krijgen. Ja, ik is een paar van 2 kinderen zelf, zo, ik weet hoe voel het. Jongens, je kunt zijn kop gekapt, dat voelde je net, yes, dat voelt bij je slecht. Ja. Maar ze kon niet helpen. Maar in zo'n geval kan ik moest nou helpen om verstaan, om enige beziering te verhoeden. Zo, dat is mijn grootste vrees, dat die kinderen die kan zeer krijgen, verstaan. En dan weet ik, ons allemaal gaan lekker samenwerken, man. Ik gewoon vertrouw. Dat ons allemaal gaat lekker samenwerken, zie je? Oké, ja, nee, definitief. En ik stem samen met jou. En ik denk die manier hoe zij van jouw kant af als een DJ probeert terugploeg aan die ouwens, local ouwens. En dan natuurlijk ouwens wat al redelijk bekend is. Yes. Also, het is een baie goede platform, man. Het is allemaal niet goed in plek, de securiteit en hij. Je ondersteuners, je loyale ondersteuners. En ook in die nieuwe komers wat allemaal binnen die rails werken. Dat kan een redelijke succes wees. Ja. Zij heeft al redelijk aan die 5 jaar, aan die 7 jaar baie succesvolle functions gehad in het festival. En ik denk, hoe komt ze dit elke jaar uit? Ja. En het feit dat ze wil uitgaan van lezen op, dat is great. Bedoel dat zij heel jaar, kom maar zeggen van januari begin en allemaal die plekken zo uitkies, zal het een massive ding wees. En ook een lekker blootstelling voor local ouwens. En dank je dat zij voor ons local ouwens ook een gelegenheid geven met dat. Zoals ik zei, ik en Derek was in die bevoordigste positie om ook op een van die stages te wees. Dank je voor dat. Ik heb dat ook dank je gezegd, dank je. Want, ik denk je te dank je gezegd. Maar dat is een plezier. Wees kan nooit te veel dank je zeggen. Dank je. En hou aan met het wat ze doen. Hou aan. Is er enige iemand voor wie ze speciale dank je wil zeggen bijvoorbeeld? Ik wil Retta dank je zeggen, eerst voor die vader. Daar. En dan voor jou voor die gelegenheid, voor die platform wat je schept. Voor mij en voor Fiesta Festival. En dan natuurlijk ook voor ons borgen van die jaar, het is namelijk verloren. En daar is dus in, en dat is een nachtklap in Woester. En dan klap Nirvana en Bedaarsdorp. Ik heb het laatste jaar daar gespeeld. Het is een baie nice plekje. Dan het ons ook voor Bronnies hekreizen, aan Bronnie op het dorp, wat daar doen. En dan heb ik ook voor Hanekom transport, dat is de Vajini. Dan kan Hanekom vervoer of transport, iets is dat. Ja, wat elke dag kaap toe rijden, pakjes doen voor hem. En dan het ook voor Houtbaai, dat is mijn zwaarste kamp, hij is de plei Hout, maar die kampsnaam is Houtbaai. Hij is niet een Houtbaai, hij is in Robinson. Maar die kampsnaam is Houtbaai. En dan ook is een nieuwe plekje opgemaakt in Robinson. Van een oudspeler van Robinson Town, Clint. Ik weet niet veel van Clint kennen. Hij het centrum gespeeld, zo groot, lachbuikleer ook. Maar ik denk, ik praat nou van voor 2010 ja, heeft hij gespeeld. Maar hij heeft goede rugby gespeeld, hij is van Sirius. Hij heeft een plek opgemaakt in Robinson, de Gatsby Joint. Ik heb gehoord wat ik hier. Alle koos is fantastisch lekker. Check al uit, alles achter die drankwinkel Lido. Als je nou gevoeld is dopkopen op Robinson, dan zal je weten waar Lido is. Hij zit aan de achterkant. Hij is ook een van ons borgen. Clint, né? Clint is zijn naam, ja. Die plek zijn naam is Gatsby Joint. Gatsby Joint. Yes. Clint, ik wil zomaar op je stel zeggen, alsjeblieft stuur voor mij Gatsby. Samen met Stefan Kirk, hij is nog die naweek in Robinson. Stuur voor mij boodschap, ik haal ik met Gatsby, zodat ik voor die mensen kan zien hoe lekker die Gatsby is. Want ik weet niet of hij die... Oké, hij zei een jokje, maar weet je wel die waar praten. Ik wil zelf pro en dan zal ik veel zien of het 10 uit 20 is en of het 0 uit 20 is. Nee, dat is 20. Nee, dat is baie lekker. Dat is gewoon net een grapje. Baie dankie voor al die borgen wat invest in platforms zoals dit, of festivals zoals dit. En natuurlijk die ouwens wat elke jaar in jou invest en veel help. Ons is dankbaar voor jullie. En ons geloof dat die hele bezigheid zal ook dezelfde tijd groei en net groter wordt.
krijg. En dan wil ik weer zeggen, baie dankie. Dankie vir jou Nilo man. Heb ik ook voor jou 2 tickets gebring man zomaar. Baie 2 dankie. VIP tickets voor jou, né? Ja, Dus ik kan iedereen samenbrengen. Deze ek sit in die VIP. Jij is in die VIP zomaar. Dat is wat hij verdient. Baie dankie. Krijg, baie dankie voor die feit dat ze gekomen en dat ons van ons kant af kan helpen die Festival te promoten. Dus ik wil zeggen dankie voor die platform, voor allemaal daar buiten. Dan baie dankie voor die 2 tickets. Ja, kan jullie zien, ik heb met 2 tickets. Ik ga die ticket en al die details los, krijg jullie tickets. Dat is hierdie Saterdag 5 Oktober, dat is in Robertson van Seil Sportgronden. En voor die kinders is het net 30 rand. En dan in general 50 rand. En dan obviously, jullie wil die VIP's aan mij zitten. Dat is 100 rand voor jou. Kost dat bij mij man. Ons gaat lekker kijken. Je gaat voor ze lekker worstje brengen. En misschien een kids wie, van Clinton. En dan een beetje lekker, lekker choppiekie. En dan zit ons lekker te kijken. Om zoveel alcohol te gebruiken. Ik als dit, ik heb waterkie als ik. En dan breng ik kinderen samen. Breng allemaal bij de huis samen. Breng je neighbors samen. En dan zit ons lekker gezellig en ons kijken. En ons genieten die dag. En ons is allemaal lekker. Daar bij die festival. Kijk, baie geluk met jou succes tot dusver. Baie sterkte voor de rest van het jaar. Al die functies wat ze gaan aanpakken. En zoals ik ook vroeger genoemd heb, hij is beschikbaar voor 21st, trouwen, voorstelling, even. Allemaal die functies. Maak je zaak hoe klein zij denkt die functies is. Hij is daar. Hier is zijn nummer, contact hem en hij komt. Kijk, weer eens baie dankie. En ik geloof dat zaterdag 5 oktober gaan definitief een groot succes wees. Was gewoon vertrouwen. Ons moet ongelukkig groet. Ons gaan veel feedback geven. Ons gaan veel videoclips sturen van hoe die festival was. Want we zitten ook baie goede fotografen. Zijn niet die fotografen? Gewoon mensen niet. Gewoon mensen niet. Dit is een Xavier, wat is hij? Triple X fotografie. Hij is van Robertson, ja, hij gaat daar wees. En dan wacht ik ook nog voor 2 andere fotografen om voor mij te zien of hij beschikbaar is. Alles samen met nou vanavond laat weten. Definitief. Maar definitief is Triple X is die fotograaf voor die dag. Oké, is recht. Zodat je het ons gaan visual zetten, ons gaan alles zetten van die. Ons wil voor jullie zeggen, dank je veel ondersteuning. Wat jou kan van het historische programma zo bij je goed maken en ondersteunen. En dan ook bij je dank je weer eens voor jullie wat kleine festivals is die support. En ons gaan het groot maken, ons gaan het huge maken. En ons gaan zo ver druk, zodat ons allemaal jaarlijk bij elkaar kan komen. Dit voor elkaar druk hier en sê ons is trots op jou. Baie dankie. Ons sien vir julle volgende keer. Jou kan van die storie. Ik heb toen hard gewerkt en ik moest leren dat ik ga niet altijd eerste komen. Die leeuw heeft geen instructies, maar ik is zeker ik ga niet tweede komen. Mijn naam is niet mijn story nie en ik ga staan voor dit. Maak die zaak wat zij van mij bij mensen horen. Maar die is mijn kant van die story.